snuip snot van de beste boot. Hey, de mooi die snor de snut. Wat vindt er nou weer uit? Alle bisten binnen naar het zwembad. Uit zijn Romke en de professor. Want Romke kan net zwemmen. Maar daar zal de professor wel even wat ontwaan. Hallo, hallo. Wil die wilde dadelijk in het water springen? Dan kan de zwemles beginnen. Ja, maar ik doe net zo goed. Ik ben een beetje bang. Toch net zo flauw, Romke. Spring erin. Ik zeg wel hoe het maakt. 1, 2, 3. Romke docht de pootjes van de egen en springt in de veert. Hij zinkt dadelijk naar onderen. Hij krijgt wetter in de moeder. Wat vies. Gelukkig, de mollenkop komt weer op het wetter. De professor roept door de toeter. Spreid, sluit. Spreid, sluit. Maar wat met er sprieden en sluiten? De voorste of de achterste poortjes? Al je tegelijk of om en om? Romke weet het net. Hij is bang. Help, help. Ik versoep. Help, professor, help. Dat lukt niet. Romke gaat werkkopje onder. De professor zucht nou ook wel dat het net goed komt. Hij maakt Romke uit het wetter heljen. Maar hoe? Met hier kan hem helpen. Hij is nou de badmeester, dus hij moet Romke redden. De professor neemt een onloop en doekt in de veert. Zijn mooie witte trui en broek werden hier onderwierd. Hij pakt Romke vast en zwemt naar de kant. Even later zitten ze op het dek van de bisteboot uit te blazen. Nee, zak kan het net. Ik kan me nog, professor. Je bent een badmaster van neer. Wat? Je bent me samen verdrinken. Ik hoef je zwemmen te leren. Net zo gauw de kop hing je letter, Romke. Die een beetje mis. In het zwembad dan hadden ze eerst kwarkjes en plankjes en zo. Dan kan ze net zinken, hoor. Ja, dat maar zo ik. Wacht eens, ik moet weer even goed denken. De professor denkt en schudt omheen. Een eindje verderop luidt een grote bulte zoon maar een hege kraan. Die takelt het zoon uit de vrachtauto-zwaai. Joet binnen de man van de kraan vrij. Dat is het, Romke. Wat een idee. Wacht je maar even. Ik ben voor ten dadelijk zwemmen om. Zit hem leeuw, hè? Romke vindt het alle wel best. Hij docht de zonnebril op en jouwt hem del op het boord. Ineens jet er wat. Hé, wat is dat nou? Hij zucht door de zonnebril heen. Een hege kraan riet naar de kant van de veert. Achter het stuur van de kraan zit... Hey, Romke! Ja, ho. Romke, ik ben het, ja. De professor. Romke zijn malle snuit valt iepen. Wat wil die hele wieze professor maar die kraan? De professor springt uit de kraan en docht Romke een riem om het lief. Dan maakt het de takel van de kraan vast onder riem. Wat zal dit, professor? Ik wil de loft net in. Dat is gevaarlijk. Maar de professor jet niet. Hij zit alweer in de kraan en stadig begint de Romke omheen te takelen. Dit wolk zakje. Romke draait heen en ver in de loft en slacht met handen en voeten. De professor docht een grote toeter aan de snuit en roept... Wij zullen eerst even droog zwemmen, Romke. Huh? Spreid, sluit. Spreid, sluit. Ja, dat is prima, Romke. Dat is goed. Ja, mooi tegelijk, hè? Ja. Spreid, sluit. Spreid. Pootjes uitstekken en de hol omheen, Romke. Zwemmaster Snoort vindt dat Romke het goed docht. Dat is goed, Romke. Goed zo. Hij maakt het nou maar eens in het wetter beziekje. Stadig littert de mol zakje. Romke luidt al in het wetter. Nou, maar er krekt hetzelfde dwaan als in de loft. Het gaat maar best. Romke zinkt net, want hij zit vast. Ik kan zwemmen, professor. Ik kan echt zwemmen. Oh, wat zullen de oren bisten wel net zeggen. Man, wil ik het heel en al alleen bezitten. Zonder kraan.
Hies je mij maar uit het water bij. De professor takelde de mal weer omheen. Het liek het mal, zijn wierte Romke in de loft in zijn streepke zwembroek. Ja, nou moet er eerst maar weer op een kroon. De professor zult de taak het zakje litten. Wat is dat nou? Ho, ho. De kraan doet het net meer. Romke raast dat er naar onder een wal. De professor drukt op alle knopjes. Zet me daar. Het touw gaat net al leeg. Hij onder. Oh. In de verte komt een politieauto aan, maar de sirene aan. Hoe gaat dat nog? Oh, dit gaat helemaal mis. Ik het net toch. Oh, bij de professor gaat er altijd wat mis. Ze moeten we echt mij naar het politiebureau. Het valt gelukkig wat daar. De politieman binnen een beetje lelijk. Ze dachten dat de professor en Romke de kraan stellen zoenen. Ze lieten Romke wennen onder een zakje. Wat is die blied dat er weer op een groen staat. Romke ziet het een tas, een handdoek, de beurs en een skinnen zwembroek op. En als de professor vreegt, werd er hinnenzil, Waar zijn we heen, Romke? zei Romke. Naar het zwembad. Deze keer neem ik zwemles van een echte badmaster.